Een historische dag voor ONS. De Snitsers hebben juster voor de eerste keer de Noordelijke beker won. Op het eigen Zuidersportpark wint ONS met 2-0 van de kampioen van de eerste klasse, SV Urk. Door Oranje Hemden komen na 20 minuten op 1-0. Troch deze goal van Cuti González. ONS controleert de eerste helft, maar Urk krijgt in de tweede helft toch wat kansen. Dit is de grootste met Scott op de lotte. Een echt offensief komt er uiteindelijk net meer van Urk en ONS speelt de wedstrijd goed uit. 8 minuten vertierd komt hier de facet en komt Chris de Wacht Boppenhelsen in uit en komt de beslissende 2-0 binnen. En Sa wint ONS de beker. Ja, deze heren winnen is fantastisch natuurlijk. Vorig jaar een top hier en dan was het nog maar een keer aan en ja, dit is wel een top hier. Nou, ik heb me niet heel erg vermaakt moet ik zeggen, maar het is mooi dat nee, ik vond het niet zoveel aan. Maar we hebben gewonnen, daar gaat het om toch? Nee, het was geen leuke wedstrijd. Nee, ik vond het ook niet leuk. Troch deze bekerwinst mag ONS nou ik nog uitkomen in de landelijke beker voor amateurs. In de kwartfinale treffen ze dan ASWH, maar of ze daar nog zin in hebben? Ja, we hadden lekker een uitje in mijn team, dus, dat is voor ons een zekerheid dat we die verliezen. Want van het seizoen begint hebben we het en van Doorn vind je prachtig, maar de rest leeft eigenlijk net in je club hier. Ja, ik heb nog een baaldag geloof ik. Ga die opnemen? Ja, ik zal eens goed over nadenken.